Mijn klacht is, ik heb te veel van te weinig, maar te weinig van te veel. Daarom zing ik luidkeels vanuit mijn keel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is de klacht van de Leeuwarders gebleven? Leeuwarders, Leeuwarders, klagen met plezier. 1, 2, 4, de klacht is hier. Juist. In een seeltje in Ljouwert hebben 31 mensen met klachten haar aangemeld voor de uitraap van het project. Eind februari zal de groep onder leiding van dirigent Jaap Oosterwijk in 4 sessies de klachten op muziek zetten. Mijn klacht is dat als ik mijn laptop wil afsluiten, er 20 updates zijn van Microsoft en dat ik dan de bus moet halen, maar dat niet meer kan redden omdat ik moet wachten, want ik mag hem niet dicht doen. Mijn klacht is dat er veel banken zijn die geen goede slaapleuning hebben. Mijn klacht is dat Friese mannen veel te weinig flirten. Nou, daar kennen je tenminste wat mooi. Het koorproject is onderdeel van de tentoonstelling Social Sound, over de sociale invloed van muziek en wat betocht door curator Lennart Dost in opdracht van kunstenscollectief VHDG. In dat licht helde hij het klaaikoorconcept naar Ljouwert. Het idee om klachten op muziek te zetten en saaie frustraties van je autosjongen bestaat al een paar jaar. Het waard in 2005 betocht door de Finse kunstenaars de Lervo Kalainen en Oliver Kochta Kalainen. Dat was zo'n succes dat het project nu al 6 jaar rent en over de hele wereld al meer dan 70 klaaikoren opleveren heeft. Als je kijkt naar de terminologie en dan denk je klaagkoor, dat klinkt vrij negatief. Maar in feite is het een soort koor die mensen samenbrengt, dat mensen samenbrengt. En waar mensen hun klachten kunnen uiten en dan een soort van opgelucht verder gaan. En, dus eigenlijk heeft het een positieve invloed. Mijn klacht is dat 's avonds om 6 uur de grote toegangswegen van Leeuwarden, alle bruggen openstaan omdat er vrachtboten door moeten. Zodoende sta je eindeloos in de file. Mijn klacht is het wegzetten van senioren in zijn algemeenheid. Mijn klacht is dat de meeste leuke broeken net verder gaan als maat 42. Klagen mag voor mij altijd. Ik vind dat gezond. Je moet niet te veel klagen. Je moet niet over alles gaan klagen. Je moet ook de zonnige dingen kunnen inzien. Dus daarom zei ik in het begin ook, klaagkoor klinkt een beetje negatief. Maar door klachten te uiten kan je ook lichter worden, figuurlijk. En, het kan ook gewoon mensen samenbrengen. En dat is eigenlijk wat dit project volgens mij doet. Op deze eerste keerkomsten van het koor jongen ze nog net, maar worden alle instuurde klachten op een rij gezet en kunnen de leden elkaar kennenleren. Dat sociale aspect is voor de betinkers een wichtig onderdeel. En het praten over de klachten levert dan ik heftige en emotionele klachten. Dat de staat niet in staat is om zijn bewoners te voeden. Wat voor klachten ga je bij het eind? Nou, van alles en nog wat. Maar het maakt bij onze maatschappij gaan, zeg maar. En er zijn al wat dingen betocht. En wij moeten dan zien wat wij het belangrijkste vinden eigenlijk. En er zijn nog een paar dingen bij komen. Kun je eens voorlezen waar dit maar begon bij je? Wat voor briefjes zing je daar? Nou, hij zing je. Asielzoekers, pardon. Ja, daar moet gewoon pardon voor komen. Als je kijkt wat er zwerft door Nederland, wat gewoon niet over gesproken wordt. Dat is toch verschrikkelijk? Dat moet van u in dit lied komen. Ja, zeker. Ik vind dat werkelijk waar. Ik kan erom huilen. En als u er dan over zingt? Dan zal ik heel hard moeten zingen om niet te huilen. Het sociale aspect is belangrijk, maar ik heb ook van tevoren wel allerlei versies van de Complaint Squads bekeken op YouTube. En ik moet wel zeggen, de ene is wel interessanter qua vorm wat eruit komt dan de andere. Dus je let natuurlijk wel een beetje op
op hoe het gebracht wordt. Kijk, kunstenaars kunnen wel een idee hebben van een klaagkoor, maar als dat niet serieus genomen wordt, niet serieus uitgevoerd wordt, niet serieus opgenomen wordt en geluid gedaan wordt, ja, dan leidt het tot niks. En dan is het ook niet zo interessant als kunst. Vind je het vooral een ludiek iets? Het hoeft voor mij niet te zijn. Voor mij mag het ook heel serieus zijn. En mag het, ik hou wel van kunst waar een soort zwaarte in zit, maar waar tegelijkertijd ook een luchtig element in zit. En ik denk dat dit wel een mooi voorbeeld ervan is. Mijn klacht is dat panties en leggings altijd oorzakje. Dat is heel vervelend. Mijn klacht is dat geen enkele verkeersdeelnemer zich aan de verkeersregels houdt. Mijn klacht is de vertrutting in het onderwijs. Mijn klacht is van lichamelijke aard pijn. Auw. Ben je benijd hoe een klaarkoor jet? Kom dan op 1 februari naar Ljouwert, want dan jongen ze het eindresultaat door de hele stad. En de tentoonstelling Social Sound is van 5 januari tot 16 februari te zien. Zoek op de website hieronder Weren. Juist.